Goedenavond ondertussen allemaal. Eerst en vooral hartelijk dank voor vanavond echt of vandaag de moeite te komen naar België toe voor heel veel mensen en ook mensen die van België zijn. Nu, zoals u weet, ben ik Erik Verbeek. Ik heb samen met mijn echtgenote de No Cancer Foundation opgericht. Dit is gebeurd door het feit dat ik mensen heb leren kennen via de Universiteit van Hasselt. Die mensen waren daarvoor een doctoraat in bioengineering. En die mensen ben ik toevallig mee bevriend geraakt geweest. En die beweerden dus dat ze een natuurproduct hadden, dat Flaraxim heette, dat effectief is in 90% van de oncologische aandoeningen. Nu, hetzelfde, ik ben geen dokter, rustig ik aan, ben he? Ook gewoon een leek betreffende. En dus wij vroegen ons af, bestaat zoiets? Is dat wel waar? Dus wij waren dus ook heel sceptisch daar tegenover. Wat gebeurde ondertussen? Ik heb een vriend, en dat is Frank Kuipers in Eindhoven, die kanker had en die terminaal was. Vervolgens heb ik die man dat voorgesteld. Ik heb dan nog een interview voorheen, heb ik dat uitgelegd. En voor dit middel toch te gebruiken en dan toch te zien of die man nog verder een leven had, dat toch wel een waardig bestaan. Die man heeft dat geprobeerd. Dat is nu ondertussen, ik denk bijna een vijftal jaar geleden. Hij heeft me vorige week nog gebeld, want hij moet nog altijd op onderzoek gaan. En die man is nog altijd goed. Dus die man, die was terminaal, die was volgens de dokters niet meer te behandelen. Vanwege omdat de chemokuur die vervolgens wat heb ik gedaan. Ik heb contact opgenomen met Concentra. Ik heb contact opgenomen met meneer Janssens. In het ziekenhuis van Hasselt. Nu, meneer Janssens, zoals vele mensen weten, die heeft ook laatst een interview gegeven met betrekking tot Flaraxim en het product wat eigenlijk in beslag is genomen. En hij heeft daar eens een uitleg over gegeven. Daarop heb ik met meneer Van Rooyen samen een afspraak gemaakt met meneer Janssens in het ziekenhuis. En ik moet zeggen, dat is eigenlijk heel wel verlopen. Die man die heeft ons beloofd. Die is ook uitgenodigd hier voor hier vanavond eigenlijk mee in zijn woord te doen daarover. En het beloofd geweest dat hij met ons in de toekomst wel lezingen zou houden met betrekking tot. We hebben dit ook op mail. Dus, die man die is mij eigenlijk heel aangenaam bevallen eigenlijk. En blijkbaar worden dingen toch heel anders in de pers gebracht dan dat ze verteld worden. Ook volgens deze man. Nu, wat is gebeurd? Er zijn in verschillende instanties geweest, ook naar overheid toe. Mevrouw Brepels hebben we op hoogte gebracht hierover en dergelijke. Niets of niemand heeft dit ook maar aangenomen of zich de moeite gedaan voor dit product naar de mensen toe te brengen of een onderzoek te doen naar het Scientific Treatment Center in Oekraïne voor daar contact mee op te nemen en voor te zien of dit product wel werkelijk bestaande is en zijn oncologische dingen wel waar maakt. Nu, vervolgens ben ik naar Azië toegegaan, omdat hier in Europa dus helemaal geen input kreeg. Vervolgens in Azië heb ik heel Azië afgereisd. Ik ben in Hongkong ben ik een man tegengekomen en die ook betrokken was met natuurproducten. En we zouden dus samen iets proberen voor dit product eigenlijk op een verantwoorde manier aan de man te brengen voor de mensen te helpen. Er zouden nanotabletten worden gemaakt voor dit, omdat het intraveneus wordt toegediend, voor toch eigenlijk wereldwijd beter te kunnen verspreiden. Die man is dit gaan regelen, heeft iets gekregen, is naar het ziekenhuis gegaan, ze hebben hem geweigerd voor te helpen en de man is overleden. Dus daar was het einde van het verhaal van Azië. Vervolgens ben ik terug naar hier toegekomen, heb ik nog pogingen gedaan en ben ik meneer Van Rooyen tegengekomen. Hebben we beslist, omdat we geen input kregen, over No Cancer Foundation op te zetten, voor dan toch een mogelijkheid te vinden voor dit product naar de mensen toe te brengen. Omdat onze overheid de verantwoording niet neemt, zelfs niet probeert te nemen, voor dit te doen. En dat vind ik heel treurig, het is heel onvoorstelbaar als u ziet wat meneer Van Rooyen hier allemaal vertelt en wat dat zich afspeelt. En dat mensen niet geholpen worden naar het beste van kunnen van de overheid. Nu, wat is vervolgens gebeurd? We hebben een inval gekregen bij No Cancer Foundation. Producten zijn in beslag genomen. Dat is beslag gedaan op rekeningen. Dat is beslag gedaan op rekeningen van derden. Op NV's van derden, waar No Cancer Foundation niks mee te maken heeft.
Dit is samen gedaan met de FAGG. Dat is het Federaal Agentschap voor Geneesmiddelen en Gezondheid. Dezezelfde mensen, waar Pieter Neels een onderdeel van is, bovenaan aan de ladder, zijn uitgenodigd geweest, een jaar terug ongeveer, door ons. En we hebben dus een conferentie ook gegeven waar de oncologen van Oekraïne zijn uitgenodigd geweest, mede het management. Die mensen zijn niet gekomen, ondanks dat we ze op een hoogte hebben gebracht van Flaraxim, van Gardasil en dergelijke, en uitgenodigd dus voor een weerleg te doen naar de oncologen toe en naar het management toe. Mensen zijn niet gekomen, helaas. Vervolgens zijn die mensen wel bij ons binnengevallen na de rand, alles in beslag genomen, en de bewijzen die we hebben, want die oncologische klinische onderzoeken zijn er, en het medisch centrum is er, en de professoren zijn er, en de oncologen zijn er, die worden gewoon naast hun neergelegd. Dit wordt gewoon doelbewust niet in het dossier ingenomen. Indien ik naar het parket van Hasselt ga en ik wil dossiers binnenleveren met bewijzen, wordt dit gewoon integraal, gewijs illegaal. Dit is crimineel. Wij kunnen ons niet verdedigen met betrekking tot dit dossier. Vervolgens wordt ons verteld dat het dossier moet binnengeleverd worden bij de politie. Met een PV. We hebben dat gedaan. We hebben het binnengeleverd. En we hebben dus ook een beroep aangetekend, wat gisteren is voorgekomen. En helaas, de rechter heeft gisteren besloten dus dat het beroep niet afhankelijk is vanwege dat we... Hij heeft niet besloten, besluit moet er komen. Oké, okay, ja, dat was het verleden. De tegenpartij, de officier van justitie, F. Klaas, de namenoot van Willy Klaas, die zijn naam niet vertelde, die heeft dat als verdediging aangegeven. Als verdediging aangegeven, ja, het is wel niet beslist om de beslissing te krijgen. Dat is ja, absoluut, ja. Ja, dank u meneer Van Rooij voor dat eventjes recht te zetten, want het is wel een heel belangrijk aspect dat hij zegt. Dus dat is inderdaad nog niet beslist, dat was de verdediging uiteindelijk. Vanuit het parket eigenlijk. Van F. Klaas? Ja. De dagenoot van Willy Klaas? Ja, dat was de verdediging dus dat dat de reden is en dat het daarom eigenlijk onafhankelijk is. Vervolgens, wij hopen om een goede samenwerking. Wij hebben de oncologen in Oekraïne die dit kunnen bevestigen. We hebben deze week hebben we de klinische onderzoeken vertaald gekregen vanuit Oekraïne, beëdigd en notarieel opgemaakt. Dit zal allemaal op internet geplaatst worden. En degenen die behoeften hebben voor deze documenten te hebben, zullen deze bezorgd worden en deze zullen dus ook in de dossiers ingebracht worden. Vervolgens proberen wij dit op deze manier op te lossen. We hebben een vraag. Ja? Dus u bedoelt eigenlijk de mensen helpen is illegaal? Is niet illegaal. Ja, dat wordt tegengehouden. Dat wordt tegengehouden, ja. Want als mensen kunnen helpen. Ook met kanker, en wij hebben er echt voor gekozen om Flaraxim mee te werken, omdat er klinische onderzoeken aan verbonden zijn en oncologie. Dus, en dat was voor ons eigenlijk een heel belangrijk aspect voor dit eigenlijk te gebruiken. Maar er zijn inderdaad nog andere producten die onderdrukt worden. Mag ik dit boek overhandigen en wat staat erop? Chemo of kan ik zelf kiezen? Laat dat eens even zien. Dat is het boek van meneer Trentelmans. En die heeft hier echt jaren voor gepleit. Dus dat mensen recht moet hebben voor de producten te gebruiken die dat hij zelf wil. In zekere mate de natuurproducten. En dit wordt integraal vanwege belangenverstrengeling tussen overheid en multinationals tegengehouden. En de Cancer Foundation is opgericht voor de mensen hiervan bewust te maken. En dat de mensen hier tegen gaan protesteren en terug hun eigen rechten zullen laten gelden. En ik denk dat dat ongeveer het allerbelangrijkste is wat ik te vertellen heb in dit verhaal. En wij hopen op een goede uitkomst. En we zullen zien. Wij geloven nog in onze rechtsstaat en wij gaan er gewoon voor. Je kan nog één ding weten. Waar kunnen we de informatie die u geeft vinden op het internet? Ja, u kunt de informatie, we hebben dus, No Cancer Foundation heeft een eigen website. En dat is www.nocancerfoundation.org.
Daar vindt u ook een link naar het Oekraïens Medisch Centrum, Scientific Treatment Center for Cancer Curing. U kunt persoonlijk met deze mensen in Oekraïne contact opnemen. Ik ben er totaal niet voor nodig. Wij proberen gewoon even een tussenweg te zijn voor mensen te helpen, de weg te vinden daar naartoe. En het wordt gebracht alsof dat wij degene zijn die hier producten verkopen en producten verhandelen. Dit is niet zo. Wij proberen links wat wij proberen te doen, is de mensen de weg te wijzen naar hoop. En die hoop die bestaat. Dankjewel. Dank u vriendelijk allemaal. Hoeveel mensen zijn eigenlijk al behandeld met die soort boeken? Ah, de product is al van eind jaren 90 is dat eigenlijk begonnen. En dat is begonnen in de tijd dat Rusland uit elkaar aan het vallen was. En dat is opgestart, dat onderzoek, in de tijd dus dat Rusland nog één geheel was. Dus vanuit de staat uit, samen met een oncoloog. Toen is dat uit elkaar gevallen en die oncoloog heeft niet bepaalde mensen in de patenten en alles willen betrekken vanwege de problematieken die zich voordoet. En naderhand hebben ze het Scientific Treatment Center voor Kenscuring opgericht. En dat is al, ik denk, bijna 20 jaar dat men mensen daarmee behandelt. Kinder. In Oekraïne en Rusland. Zijn er ook cijfers van in de Oekraïne van mensen die dus zieke kanker hadden? Dat zijn waren, dus ja, ja, wat we aan het proberen zijn nu, of waar we mee bezig zijn, we zijn video's aan het laten maken van patiënten die al, maar dan langer dan 5 jaar, want een patiënt is eerst genezen na 5 jaar. Dus, en daar zijn we mee bezig, dat neemt wat tijd in, maar de video's zijn zich inderdaad aan het doen. En in België en Nederland hebben we wel mensen die we mee behandeld hebben, met goede resultaten, maar het grootste probleem is met betrekking tot dat de medische wereld in België, maar vooral in Nederland, in België gaat het nog, maar vooral in Nederland, dat de mensen gewoon volledig 100% worden tegengewerkt als ze zo met product afkomen. Ja, ondanks, ze willen zelfs nog niet contact opnemen met de oncologen. Weet je, hier moet ik even iets aan toevoegen. Een uitspraak van een rechter of een vonnis of arrest ligt onlosmakelijk vast aan het dossier wat hij voor zijn neus krijgt. Ja, en een rechter die heeft de wet te toetsen. En als stukken geweigerd worden die hij inbrengt waarop de rechter hem moet laten winnen, zelf bewust uit het dossier houdt, dan is het een criminele organisatie, durf ik te zeggen. Nou, en dat gebeurt nu. Dus dat heel simpel. En dan wil de rechter op zijn bureau een document hebben waar die stukken bewust zijn uitgelaten die hij wil inbrengen om de andere partij te laten winnen. En dan is die rechter onderdeel ervan. Er is geen enkele discussie over mogelijk. Dat zo zit het. Schering en inslag ook bij de Raad van Discipline, Hof van Discipline, Raad van State. Overal worden dossiers die echt wat dat doen weggelaten. Maar als je ziet met de Dutroux-zaak, hoe dat heel veel aspecten naar boven komen en vervolgens die gewoon helemaal onderdrukt worden. En deze mensen gewoon in een bepaalde houding gedrukt worden, waardoor dat ze gegijzeld zijn en hun werk niet kunnen doen, dan weten we hoe ver dat we zitten. Daar is zoveel in België en Nederland gebeurd, in principe hoeft daar totaal geen uitleg meer aan gegeven te worden. De mensen weten het, maar mensen zijn gewoon bang dat ze slimmer gewoon rechter lopen. Heel simpel. En ik denk dat ik het daarbij wil laten en nogmaals, iedereen vriendelijk bedankt. Dankjewel. Ja.